Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alles die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatwordexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Dankjewel dat jullie er weer zijn. We waren echt... het was een hele leuke aflevering de afgelopen week. Vandaag gaan we eigenlijk hebben over... we gaan eigenlijk verder dan waar we zijn gebleven vorige week. Vorige week heb ik een beetje meer tijd genomen om de tijdlijn te bespreken van het hele boek. Maar niet vergeten mensen dat de Bijbel is geschreven door Joden. Dus het is een Joodse verhaal. Goedenavond Nina. Dus het is een Joodse verhaal. Dus ik wil dat jullie dat wel in je achterhoofd houden. Je hebt het is vanuit het optiek van de Joden geschreven. Dus dan krijg je ook al die verhalen van Oude Testament tot en met het Nieuwe Testament. De enige uitdaging van het Nieuwe Testament was dat ze dan niet geaccepteerd werden door de orthodoxe Joden. Dus, maar de verhalen zijn vanuit een Joodse optiek. Dus ik ga dan zeg maar in deze serie trachten alles te bespreken over de boeken. Ik zou niet zeggen alles, maar de meeste belangrijke punten. Want Bijbelstudie is een leven lang iets, zou ik zeggen. Elke keer komen nieuwe archeologische bewijzen ook erbij, et cetera, et cetera. Dus je moet eigenlijk tijd en zin hebben om al die dingen ook na te checken en naslagwerk te doen, et cetera. Dus, maar goed, we gaan gewoon verder waar we zijn gebleven. Vorige week was de tijdlijn duidelijk. Vandaag gaan we de tijdlijn ook een beetje bespreken, want ik heb de Bijbelse tijdlijn gekoppeld met de Nederlandse tijdlijn en Curaçaose tijdlijn zelfs. Dus dat is best wel leuk. Dat is al best wel uniek aan zich. En dan kan je jullie zeg maar in een bredere zeg maar, scala kan je zeg maar, zien waar iedereen zeg maar, naar voren komt. Dus dat is echt leuk. Laat me even de sheet erbij pakken. Terwijl we wachten op de rest. Oké, dus nogmaals, de serie heet de occulte kant van de Bijbel. En ik heb het bloed van Jezus genoemd. Omdat natuurlijk in de meeste charismatische bewegingen is het bloed een heel belangrijk aspect en concept. Maar dit is natuurlijk een beetje een twist, want ik wou ook eventueel hiermee aangeven dat ze hebben de ware Jezus vermoord. Dus, en dan wil ik eigenlijk door de serie heen een aantal dingen bespreken. En dan aan het einde van de serie, het hele idee is om erachter te komen wie Jezus daadwerkelijk heeft vermoord. Ja? Dus, en hint, hint, er waren de Joden niet. En hint, hint, er waren de Romeinen ook niet. Dus, ja. Maar goed, laten we eventjes naar de volgende slide gaan. Nou, deze presentatie, mensen, is bedoeld om je interesse in het onderwerp te wekken. En dit is... Mensen hebben me dit gevraagd om te doen. Ik had mijn twijfels erover, omdat de Bijbel een hele uitdagende en... ja, ik wil niet zeggen ingewikkeld, maar het heeft natuurlijk zijn dingetjes met zich. Die heb je dan eigenlijk. Want heel veel van die dingen zijn niet conclusief. En het probleem is dat als je dingen hebt die niet conclusief zijn, dan is het heel moeilijk om het verhaal verder te bouwen, zeg maar. Dus als je dan je basis al, even zo zeggen, als je basis al niet conclusief, althans niet door de mens, door de wetenschap nog niet is bewezen, et cetera. Sommige dingen, bijvoorbeeld archeologisch bewezen. Dus als het in de Bijbel staat dat bijvoorbeeld een stad hier was, dit gedeelte van de wereld. En als ze dan zeg maar geen bewijs kunnen krijgen, archeologische bewijzen, geen materiaal, geen dingen kunnen bewijzen dat daadwerkelijk mensen daar leefden, dan wordt het heel moeilijk om te zeggen van ja, het is waar.
Ja? Dan moeten we gewoon geloven wat erin staat, in de Bijbel staat, en gewoon verder gaan met ons leven. Maar ja, dat maakt het ook, het vervolgverhalen, ook moeilijker, omdat de basis al niet conclusief is. Dan kan je de rest ook niet conclusief verklaren. Ja? Goedenavond, Rob. Dus de bedoeling is gewoon om het moet je interesse hierin, zeg maar, kweken. Ja? Maar serieus geïnteresseerden worden aangemoedigd om mijn website te bezoeken en aanvullende materiaal te downloaden. Mijn website is thegreatworkexperience.com. Zo direct kan je die zien, of die zie je daar. Als je daar, zeg maar, goed bekijkt, helemaal boven zie je thegreatworkexperience.com. Kan je daar gaan. Ik heb de eerste aflevering heb ik al. Nou, naast dat het op de Pika Pika platform zit het ook gekoppeld op mijn website. Op mijn website, de enige verschil is dat op mijn website krijg je ook de materiaal en deze presentatie ook kan je gewoon downloaden gratis. En ik heb gekoppeld aan deze serie heb ik ook de manuscripten en de codexes gekoppeld. Die we vandaag erover gaan hebben, heb ik die al daar gezet. Dus ik ga straks ook uitleggen wat de manuscripten zijn, wat de codexes zijn. Maar heel lang, wat we straks meer in gaan verdiepen. Maar het idee is dat je dan, dit waren de bronnen waar we in ieder geval onze Bijbel hebben gekregen van, tegenwoordig. Oké? Dus je wordt dan aangemoedigd om daar naartoe te gaan. Al mijn materiaal op mijn website zijn gratis. Al mijn luistermaterialen zijn ook allemaal gratis. Ik heb alleen maar een aantal exclusieve. Dag Anna, goedenavond. Ik heb alleen maar een aantal exclusieve materialen. Die zijn voor mensen die mijn werk ondersteunen. Maar daar heb ik dan, zeg maar, een hele omgeving voor ze gecreëerd. Waar ze dan zeg maar, te kunnen gaan. Het heet de University of the Ancient Elders. En dan word je dan uitgenodigd. Als je dan een uitnodiging krijgt, is omdat je een supporter bent van mijn materiaal. En dan gebruik ik jou. Krijg je van mij een wachtwoord, want de gebruikersnaam is gewoon je e-mail. Dan krijg je van mij een wachtwoord en dan kan je gewoon erop. En dan krijg je allerlei soorten monografen, dan krijg je allerlei soorten artikelen en onderzoeken die ik heb gedaan. Die krijg je dan gewoon daar, ja, in principe ook gratis, omdat je een supporter bent. Maar dat zijn extra materialen die je studie, zeg maar, nog leuker maakt. En ik zat te denken ook in de toekomst ook wat andere type video's daar te zetten. Ja, de greatworkexperience.com. En dan kan je daar naartoe gaan om ja, iedereen die vanuit Pika Pika binnenkomt op mijn website, laat me weten, want ik heb een afspraak met Pika Pika. Ik wil Pika Pika, de platform, ook ondersteunen. Dus dan heb jij ook meteen 2 vliegen in één klap ondersteund. Want hun zijn gewoon een stichting. Net als ik. Maar ik heb geen stichting. Ik ben gewoon als persoon doe ik dit. Maar zelfs als mens. Voor degenen die niet weten, een persoon is een administratieve concept. Het woord persoon zelf betekent masker. Dus voor de regering noemen ze dat jou een natuurlijk persoon. Want het is een administratief verwijzing. En een mens is van vlees en bloed. Dus dat is dit. Dit is een mens. Ja? Dus, maar goed. Dat is een klein detail. Maar je krijgt daar ook mijn monograaf. Je krijgt dan, zeg maar, monografen. Je krijgt dan, zeg maar, mijn video's, podcasts, audiopodcasts. Hou wel in de gaten, hou wel in je achterhoofd dat mijn podcasts, en vooral de eerdere, die waren altijd bedoeld, en nog steeds hoor, waren voor mijn kinderen. Dus als jij dan, zeg maar, het hoort, ik ben natuurlijk met mijn kinderen aan het praten. En dat is door de jaren heen, en mensen gingen daar luisteren en die wilden meer hebben. Dus mijn publiek die werd alleen maar groter. Ja, waardoor ik dan moest anders, zeg maar, gaan praten. Maar in het begin hoor je natuurlijk een papa houdt van je en dat soort dingen. Dus ga gewoon daar doorheen luisteren en gewoon verder gaan. Maar die informatie is belangrijk. Oké? Men moet gaan begrijpen
dat anarchie de oplossing is. Ja. Ja, het is een administratief construct. Dat klopt. Het is een legale term uit de jurisdictie van waar je vandaan komt. In dit geval Nederland. Of de Antillen. Ja. Ja, je bent een mens, niet een persoon. Een persoon is het woord zelf betekent masker. Zoek het maar op, het is best wel interessant. Het is een manier waarop de regering ons ja, het hele bevolking administreert. Want je hebt natuurlijk ook een rechtspersoon. Dat is ook een bedrijf. Dus op het moment dat je het bedrijf zeg maar aanmeldt niet bij de Kamer van Koophandel, maar als je dat registreert bij de notaris, die wordt dan zeg maar gedeponeerd. En dan is het kindje, het is eigenlijk als het ware, een kind is als het ware geboren. En dan ga je naar de Kamer van Koophandel met die vermelding dat het kind is. Hetzelfde als een kind geboren wordt, dan ga je ook, die ga je ook aanmelden bij niet bij de Kamer van Koophandel, maar bij de gemeente. En dan de gemeente geeft je dan teken je dat je dan als het ware, dan zet je je handtekening dat je dan het geregistreerd hebt. En dan later, en dan tegenwoordig is het dezelfde dag, krijg je dan zeg maar een nummer. Maar dan wordt het dan in de register gedeponeerd. Dat je dan geboren wordt. En dat heeft te maken met, omdat er de wet van het land is en de wet van de zee of van het water. En als jij geregistreerd wordt, dan word je dan geregistreerd in het wet van het land. Want je komt uit het water van je moeder, uit je baarmoeder, dan zit het vruchtwater. Dan is het. Daarom, als je dan ook. Praten ze ook volgens mij in de zeewaard, praten ze ook over geboorte van een maar ja, dan praat ik over dingen die ik niet zoveel van weet. Maar in ieder geval, dan heeft dat mee te maken. Want je hebt wel twee verschillende wetten. Wet van het land en wet van de zee. En ja. Maar goed, dat is dit even terzijde. Mijn boek is non-fictief en duikt in oude wijsheid om oplossing te bieden voor de huidige complexiteit van de hedendaagse samenleving. Met de nadruk op een terugkeer naar principes die de tand des tijden hebben doorstaan. Ja, het biedt een kritische analyse van de huidige wereldwijde systemen. Dus religie, politieke instellingen en geldsystemen, monetaire systemen. En dringt erbij de lezers op aan een nieuwe soort maatschappelijke structuur te omarmen. En dat is één die morele en intellectuele groei prioriteit geeft. Ja, dus dit is mijn boek, Narcos. Ik heb al gezien dat mensen, ja, dit is de harde kaft. Ik heb vorige week ook laten zien. Dus het is nu beschikbaar op Amazon, op alle, je kan zeggen op allerlei soorten grote boekhandels. Bol.com heeft dat ook, heb ik gezien. Amazon heeft het sowieso. Dus je kan je gewoon bestellen. Je hebt 3 versies. Er zijn de Nederlandse versie, de Engelse versie en de Spaanse versie. De Nederlandse versie is oranje. En de Spaanse versie en de Spaanse versie is wit en de Engelse versie is zwart. Ja? Ik zou zeggen, als je mijn materiaal echt, als je mijn gedachtegang echt wil gaan begrijpen ook, dan zou ik jou die boek aanraden. Het is een aanradertje. Ja? Het is een beetje een funderende informatie. Die geef je ook. Ik bespreek ook daar de eerste versie heb ik alleen maar de 7 natuurwetten besproken. In deze versie heb ik alle 12 besproken. Ja, dat is ook al heel interessant. Alleen maar daardoor zou ik het al kopen. Ja, maar goed. Ik ga niet te lang daarover hebben. Oké, sheets erbij. Voordat we verder gaan, mensen. Ik zou je aanraden om mijn 2 vorige series te bekijken. Daar heb ik over de tarot gehad en ik heb ook over Kabbalah gehad. Dus Kabbalah is heel belangrijk voor het begrijpen van. Oh, dankjewel, Eva. Kabbalah is heel belangrijk voor het begrijpen van de Bijbel. Want
heel vaak, en dit zouden christenen natuurlijk niet leuk vinden om te zeggen, maar de meeste kennissen die in de Bijbel naar voren komen, de reden waarom mensen de Bijbel niet begrijpen is omdat ze dan de esoterische kant niet begrijpen. De esoterie niet begrijpen, wat het allemaal inhoudt. En daardoor is de Bijbel allemaal soorten mysterie. En daar krijg je allerlei soorten interpretatiedingen eruit. Omdat mensen gewoon vertikt te begrijpen dat dit soort dingen door occultisten zijn gemaakt. Sterker nog, deze week had ik een videofilm die ik wou gaan spelen, maar dat duurt 15 minuten. Maar ik denk dat ik toch wel een deel ervan in de komende series gaan toch wel doen. Is een leak, een videoleak. Dus het is per ongeluk op internet gekomen. En soms denk ik zelf, het is niet eens per ongeluk. Maar goed, desalniettemin is dat in mijn bezit. En ben ik kwijtgeraakt. En heb ik het opnieuw gevonden. Dus ik moest het hebben. Dus ik denk dat het wel interessant is voor iedereen om dat te kijken. Maar het geeft aan dat, het is eigenlijk een initiatietrainingsvideo. Het is heel oud ook. Je ziet ook, het is van de tijden van VHS. Zeg maar de videobanden. En je ziet ook dat dit verhaal al jaren al bezig zijn. En dan zie je daar ook dat ze dan bespreken over het feit dat ze de Bijbel ook hebben gemanipuleerd en ook dingen hebben gezet. Dus het hangt er vanaf welke versie je ook leest, dat het daarmee ook mee te maken heeft. Ja? Dus, maar ja, vandaag gaan we bespreken. Het is niet alleen maar over hun versie hoor. Dit zijn dingen die al jaren bezig zijn, die al duizenden jaren bezig zijn zelfs. Ja? We hebben vorige week gesproken over de tijdlijn. We hebben vorige week gesproken over de interpretatie. Dus de peshat, dat is dan de letterlijke interpretatie. De remes, de allegorische interpretatie. De derash, dat is dan de morele interpretatie. De anagogisch, of de sot, dat is dan de mystieke, eschatologische interpretatie of betekenis van de geschriften. Eschatologie is de leer van de einde der tijden. Dus er zijn mensen die heel erg bezig zijn alleen maar de profetieën te ontcijferen van de Bijbel. Dat is dan, noemen ze dan eschatologie. Ja, dat is een mooi woord. En de interpretatie zelf, dus deze dingen zelf, wat ik net noemde, peshat, remes, derash en sot, dat noemen ze dan zeg maar de hermeneutiek. En vorige week heb ik dat woord 100 keer uitgesproken, maar het komt van Hermes Trismegistus, van de Griekse, is een Griekse naam, Hermes Trismegistus. En door de Grieken is hij hier Hermes genoemd, betekent 3 keer groot. Hermes Trismegistus, 3 keer groot. 3 keer wijs. Ja? De wijze. Ja, was een wijze man. En in Egypte noemen we hem Tot. Maar de Egyptenaren zelf die noemden hem Jehudi. Ja? Dus dat was een figuur die uiteindelijk in de Mesopotamische geschriften die wordt uitgelegd wie die was. Ja, het was de zoon van Enki. Dat is dan, als je dan zeg maar de verhalen van Stitchen gelooft of begrijpt, laat ik het even zo zeggen, dan zou hij dan de zoon van Enki zou zijn geweest. Nou, ik ga nu niet in de Anunnaki-verhalen en zo dingen, maar je moet wel begrijpen dat de Bijbel wel aanrakingen heeft met deze wezens. Dat zijn buitenaardse wezens. Zijn het. Ik ga gewoon vertellen, want er is gewoon geen andere manier om het te vertellen. Dan moet je mij maar gewoon als gek verklaren als je dat niet... Laten we het even zo zeggen. De regeringen tegenwoordig, die ook Amerika, die zijn nu allerlei soorten materiaal aan het brengen zijn van hun contacten met wezens van andere plekken. Ja, dus ik ben niet helemaal gek. Maar deze dingen die komen voor al duizenden jaren in de geschriften zelfs. Ja, als je dat, die mensen van toen die begrepen het wel, mensen van nu begrijpen het niet, omdat wij
ja, het is niet iets dat elke dag gebeurt, laat me het even zo zeggen. Nou, één interpretatie, methodiek, is ook de Midrash, de Joodse Midrash. Die ging, de Midrash, ik heb het vorige week niet helemaal uitgelegd. De Midrash, die heeft te maken met de Joden die proberen, zeg maar, de Tanakh, dan eigenlijk wat wij dan Oude Testament noemen, die proberen ze dan, zeg maar, te interpreteren in de hedendaagse context. Ja, maar daar hebben ze dan twee typen Midrash van. De halakha of halakha, vanaf hoe je dat uitspreekt, of de Haggadah of Haggadah. En de halakha is dan de legale interpretatie, dus de wet. Want de Joden hadden altijd moeite, of ze waren continu bezig met de wetten. De wetten en de wetten. De wetten, hoe die moeten geïnterpreteerd worden, hoe je daarmee moet omgaan. En dat begrijp ik ook wel, want als jij dan mijn boek leest, dan zie je daar de natuurwetten. En als je die leest, dan zeg je van oké, ja prima, maar hoe gaan we hiermee om? Dus hun hebben een hele ding erover geschreven. En dat is zelfs de Talmud, dat heet de Talmud. Daar heb ik vorige week niet over gehad. Dus de Talmud is eigenlijk een hele uitgebreide, ja, ik zou geen geschrift noemen, maar een heel uitgebreide boek over de wetten, de Joodse wetten. Ja, maar die gebruikt dan de Midrash Haggadah, dus de verhaalmethodiek. Dus je begrijpt wel, we gaan eigenlijk de verkeerde kant op, want het is allemaal dingen die de mensen hebben gecreëerd. En het maakt je eigenlijk alleen maar meer tot slaaf eigenlijk. Dus ik zou dat niet, maar in ieder geval voordat je verder gaat, zou ik deze twee series bekijken. Krijg je een klein beetje meer, meer informatie over de Kabbalah vooral. En een klein beetje meer esoterische achtergrond ook. Als je dan de Bijbel leest, dan is het duidelijk als ik weet niet wat. Oké, dus ik heb in de planning 6 juli een masterclass, de Meta-Psychology Framework. Zoals ik vorige week heb gezegd, ik ben gecertificeerde therapeut zelfs in NLP. Ik heb ook somatische psychologie en de tarot. Daar hebben we geen studie voor, maar ik ben daarin geverst door mijn occulte achtergrond natuurlijk. En ja, dankjewel. Dus dat is dan in de pijplijn. Iedereen die mijn werk ondersteunt. En als je vanuit dit platform komt naar me toe, laat me weten. Want dan kan ik natuurlijk ook een deel van de inkomsten hiervan aan de Pika Pika mensen overhandigen. En het is een investering aan jezelf. Dit is bedoeld om jezelf aan te passen. Dus jezelf, de technieken die de oudere mensen gebruikten om jou psychisch een beter mens te maken. En ik weet dat heel veel mensen denken van ja, ik heb het niet nodig. Nou, laat het even zo zeggen, 80% tot 95% van de mensen die rondlopen, die hebben trauma's. Ja? Die hebben van allerlei soorten... Laat het even anders zeggen. Als jij tot de dag van vandaag nog steeds gelooft dat we dan religie nodig hebben. Dat we dan geld nodig hebben. En dat we dan politieke systemen nodig hebben. Dan hebben we deze masterclass nodig. Ja? Want de 95% van de mensen, als je nog steeds in die mode zit, dan ben je niet goed. Er is iets kapot aan je geest. Oké? Want ze zijn allemaal slavensystemen. En als je denkt dat we dan slavernij nodig hebben, anders kunnen we niet leven. Want dat is eigenlijk wat je impliceert. Ja? Het probleem is dat heel veel mensen nog steeds niet zijn achtergekomen dat dit slavernij is. En er zijn mensen die dan achter zijn gekomen, maar die kunnen niks schelen. Beide typen mensen, die zijn ziek. En dan heb je zo'n masterclass nodig. En dan heb je het voor jezelf nodig. En dan als je jezelf hebt kunnen genezen, heb je het nodig om anderen te helpen genezen. Ja? Ik vraag niks voor. Het enige is wat ik vraag is om een contributie. En de mensen die een contributie geven, die krijgen gratis toegang aan dit. Wat ik vorige week niet heb gezegd is ook dat ik beurs heb.
Dus voor de mensen die zeggen, ja, ik heb niet zoveel geld. Ik heb al een aantal. Het was een mooie ziel, zou ik zeggen. Die heeft mij een kapitaal gegeven, ja, als donatie, waardoor ik dit aan mensen kan aanbieden die het niet kunnen betalen. Ja, dus er is ook beurs erbij, dus je bent niks. Dus voor de mensen die, want ik weet dat Nederlanders, dat is ook, ik bedoel, het universum is ook heel slim, hè. Dus nu kan je niet meer zeggen van ja, ik heb geen geld. Want er is altijd twee dingen die mensen zeggen. Ik heb geen geld en ik heb geen tijd. Maar als dit jouw leven duizenden keer beter maakt, zou je het niet eventjes 1 dag in de maand aan jezelf gunnen om in jezelf te investeren, zodat je een beter mens kan worden? Is het allemaal zo? Heb je het allemaal zo miserig dat je niet in jezelf kan investeren om een beter mens te worden? Niemand is uit zichzelf een beter mens. Ik had ook mensen die mij een aantal dingen gingen bewijzen en zeggen van, kijk, niet vergeten Glenn, dit en dat. Je hebt dit vergeten, zo moet je denken. Misschien moet je het op deze manier doen. Weet je wel? Niemand wordt geboren en is automatisch slim. En niemand, als je dan een persoon die je hebt gezegd van, nou weet je, dit is slavernij, heeft uit zichzelf, zeg maar, het enige wat ik zeg is, je hebt altijd iemand nodig die je gewoon kan vertellen van, misschien moet je die kant ook even kijken. Het is niet alles, gebeurt niet automatisch, dat wil ik zeggen. Je bent niet zo slim dat je automatisch uit jezelf slim wordt. Iedereen heeft hulp nodig. En dat begrijp ik ook wel. En vandaar deze series en deze podcast. Want ik begrijp het ook wel hoor. Dus ik zou zeggen, sluit je aan, meld je aan. De link staat daar beneden. buymeacoffee.com/TGWE, The Great Work Experience. Ja, TGWE. Als je dat doet, dan kom je op mijn pagina. Je klikt daarop, kom je op mijn pagina buymeacoffee.com. En dan kan je daar doneren. En dan zie ik het voorbij komen. Althans, de mensen die me helpen, die zien dat voorbij komen. En dan word je uitgenodigd voor de masterclass. Daarin zit een leesmateriaal, heb je al 101 exclusieve monografen. Dus we gaan alle tarotkaarten helemaal uitpuzzelen, uitspitsen. De NLP-technieken die je kan gebruiken. Je kan het ook gebruiken voor een effectieve communicatie, bij wijze van spreken. Dus ja, laten we het even zo zeggen. Je kan heel veel dingen mee met die kennis in ieder geval. Dit zijn ook de kennissen die gebruikt worden voor de manipulatietechnieken, ook in de media en dat soort dingen. Dus dan krijg je die allemaal van mij. Dan hoef je niet meer gemanipuleerd te worden. Oké. Mijn doel is dat na deze serie, dan kan je dan de vraag beantwoorden, wie heeft Jezus dan echt vermoord? Dat is dan mijn doel. En hopelijk dat je daar achter gaat komen. Maar wat ik leuk vond, in de Statenvertaling, ja, vorige week hebben we uitgebreid over gehad, die komt uit de Textus Receptus. Dat is dan zeg maar de Griekse Nieuwe Testament, die Erasmus, dus die Erasmus, die je kent uit Rotterdam, die heeft dat samengesteld uit de Byzantijnse tijdperk. Ja? Dat was de oosten van de Romeinse Koninkrijk. Daar ga ik zo direct erover hebben. Ja? Die hebben ze dan gebruikt om de Statenvertaling samen te stellen, om te vertalen, samen met de Lutherse de Bijbel uit het Duits. Maar in ieder geval, in de Statenvertaling staat, want wij hebben den strijd niet tegen vlees en bloed, maar tegen de overheden. Waarom doe ik dit? Om je het uit te leggen, is dat die mensen van toen begrepen wel dat de overheid, dus het was een politiek, het heeft een politiek, als je dit leest, dan kan je niet ontkennen dat het een politieke lading heeft. De huidige vertaling, die zegt, we hebben te maken over hogere machten. De duivel en dingen die we niet kunnen zien in de lucht. Ja? Maar als je gaat naar de eerdere vertalingen, heeft het een politieke
lading. Dat is de enige wat ik jou wil hieruit laten zien. Omdat de Bijbel een politiek boek is. Dus iedereen die zegt tegen mij, in de origine. Ja? En iedereen die tegen mij zegt dat dat niet zo is, ik weet het niet. Maar volgens mij moet je naar een psychiater of zo. Ja? En iedereen die zegt van, ja, zie je Glenn, politiek van religie is indoctrinatie, bla bla bla. Ja, maar ook politiek. Ja? Ook de politiek waarin je gelooft. Want je moet nog steeds geloven. Ja? Want je weet niks. In ieder geval staat daar gewoon, we hebben het over, maar hebben tegen de overheden, tegen de machten, tegen de geweldhebbers der wereld, der duisternis, deze eeuw. Dus hij heeft niet gezegd in de lucht, in deze eeuw, nu, waarin we nu leven. En dan de geweldhebbers, klinkt heel erg als nu, hè? Geweldhebbers, ja, der wereld. Hij heeft niet gezegd in de hemel, van deze wereld, van de duisternis in deze eeuw. Ja, dan komen we erop, Rob. De hele Bijbel is politiek opgezet. Het is een politiek spelletje. En ik kan het ook onderbouwen. Don't worry. Dus, laten we het even zo zeggen. Je hebt al hier een tekst die heel duidelijk zegt dat het gaat over politiek, over de regering. Ja, dat heb je toch hier al. Zo hebben we niet, maar hebben we tegen de over. Dus dit staat in de Bijbel. In Efeziërs 6:12 ga je daar naar het lezen. De nieuwe vertalingen, die heeft dat niet zo. De nieuwe vertalingen. De oudere vertalingen, die zijn wat meer. Want nu hebben ze natuurlijk. Je moet begrijpen, hè, als jij, en dat is ook de reden waarom de Gnostics, die zijn vermoord. Gnostics waren zeg maar een aparte groep christenen. En die hadden de Bijbel, die voor hun was heel anders dan de huidige christenen. In de tussentijd hebben de katholieke kerk al deze gnostici allemaal vermoord. Ja. Als je dan zeg maar een beetje in de geschiedenis gaat, dan kan je zoeken naar Hephaestus. Die was de laatste gnostici. En die hebben ze hebben zeg maar zijn vel van haar eruit gerukt. Want ze waren daar bezig met macht. Controle hebben over de populatie. En via de politieke kanalen. Vandaag ga ik spreken over hoe wij ons Bijbel hebben gekregen. Wat zijn de dingen die dan hebben gemanipuleerd en beïnvloed. Dat we tot de dag van vandaag in het Nederlands, de Nederlandse versie. Want je hebt natuurlijk ook de Amerikaanse King James Version. Dat is een hele ander verhaal. Maar wel met dezelfde reformatietintje. Waar we dan zeg maar onze protestantse Bijbel, die we tot dag van vandaag hebben, ook in Nederland, die is eruit gekomen. Ja? En dan kan je een beetje op basis van de tijdlijn leg ik het uit ook, zodat je het een beetje kan begrijpen. Ja? Zoals ze zeiden en zeggen, je mag deze mensen nooit tegenspreken. Ja, dus de rijke mensen en die zeggen dat ze de geschriftgeleerden zijn. Ik ben nu bezig met mijn eigen manier van denken. Ja, en dat is ook de enige wat ik wil, Anne. Dat is ook de enige wat ik wil. Ja? Gewoon, het is niet verboden om zelf te denken. Het is alsof, we hebben deze dingen gekregen vanaf onze geboorte. En we gaan dood met dezelfde gedachtegangen. En terwijl als je een beetje onderzoek doet, dan staat het gewoon daar vermeld, man. Ja. Ja. Ja, dat klopt, sorry. Niet Amerikaans inderdaad, sorry. Dat is een goeie. De King James, die heeft ook een boek. Die heeft ook een boek geschreven, Demonology of zo. Maar goed, de King James was gewoon een mysticus ook trouwens hoor.
al deze koningen die zijn eigenlijk deel van occulte tradities. Van occulte orders ook. Maar ja, je hebt gelijk, dat is, King James was van Engeland en niet van Amerika. Amerika had nooit een koning, überhaupt. Alhoewel, oké, presidenten die zijn ook vormen van koningen. Al deze vormen van regering. Eigenlijk democratie, hoe wij dan zeg maar het ook bekijken, is ook een vorm van dictatorschap. Het enige wat veranderd is één persoon is veranderd niet in een groep personen. Ja? En in Nederland hebben we niet eens democratie. We hebben een koninkrijk met een parlementaire stelsel. En dan heb je dan, zeg maar, in Amerika heb je dan een senaat, die net als in Rome, had je ook de senaat die, zeg maar, het land regeerde. Maar je hebt wel gelijk, dat is Engeland. Maar goed, ja, soms als ik dan een beetje woedend ben, dan komt dingen verkeerd eruit. Maar dank je wel. Niets is nieuws onder de zon, mensen. Wat ik vandaag ga bespreken, die was altijd zo, het is zo en zal altijd zo zijn. Niks is nieuws. Het enige wat we zijn aan het doen is, we zijn aan het herontdekken, dingen die al lang bestonden. Dus ja, ik heb zoiets van, en dat betekent ook dat de waarheid absoluut is objectief. Met andere woorden, allemaal stemmen met dezelfde essentie en geest. Ja, kijk, stemmen, weet je wat grappig is van het hele verhaal? Stemmen heeft gewoon geen zin. Want uiteindelijk, als je dan zeg maar gaat bekijken, en ja, ik heb zoiets van, ik ga je zo direct de tijdlijn ook laten zien, dat wij gewoon geen cent vooruit zijn gekomen. En gewoon dat mensen gewoon door al die drama die er omheen gebeurt, niet eens ze kunnen niet eens zien dat ze het gewoon dezelfde, ze herhalen historie gewoon. Maar we herhalen historie omdat wij niet begrijpen. Daarom, dit is de reden waarom we historie herhalen. Het is gewoon te gek voor woorden soms, als ik heel eerlijk mag zijn. Dus vandaag gaan we hebben over wat ik dan noem de genesis van de geschriften. Ik ga trachten, ja, nogmaals, de hele Bijbelverhaal, die heeft een hele rijke geschiedenis. Want in elke koninkrijk kan je zelfs bijna zeggen dat het een beetje aangeraakt wordt. Wat mij betreft is de meest corrupte boek ten alle tijden. Want iedereen die zeg maar komt met zijn handen en zijn poten eraan. En ja, op een gegeven moment weet je niet wat waar is en wat niet waar is. Dat is het probleem. En dat is ook, daarom was ik ook een beetje twijfelachtig voordat ik deze serie begon. Maar ik heb toch wel die uitdaging aangegaan en het is me ook gelukt. Dus het is een beetje, het zuigt alleen maar veel tijd van je. Maar het is wel iets dat je dan kan bij elkaar brengen. Nou, de geschriften die we nu zijn natuurlijk vertaald in het Nederlands. De originele taal van de Bijbel is Hebreeuws en Grieks. En natuurlijk hebben we ook Aramees stukken. Hangt er vanaf ook welke manuscripten je dan gebruikt, et cetera. Maar die heb je ook. Maar in het algemeen gaat het over Hebreeuwse taal met Grieks. Tenminste waar wij onze vertaling vandaan hebben gehaald. Ja? Dus het is wel heel belangrijk om dat te begrijpen. Dus dat betekent, dus, alles wat jij leest in de Bijbel tegenwoordig is en meestal, het probleem is ook meestal vertalen theologen vertalen de Bijbel. Mensen die al een bepaalde gedachtegang, geloofgedachtegang hebben. En dat is ook een van de grootste problemen met het vertalen van die dingen. Ja? Of die worden vertaald met een bepaalde politieke agenda. Ja? Vorige week heb ik gesproken over Israël Finkelstein. Die is gewoon een Jood. En die probeerde zeg maar de correctheid van de Bijbel. En dit is voor jou ook, Rob. Misschien is het handig om die boek te gaan zoeken. Het heet The Bible Unearthed.
En letterlijk zo heet het, de Bible Unearthed, want hij is een archeoloog. En je hebt ook de andere is David en Salomo en David. En David en Salomo, zo heet het boek. En daarin probeert hij dan zeg maar bewijzen te vinden die met de Bijbelse tijdlijn zouden vallen. Dus bewijs dat al die verhalen die in de Bijbel staan, dat echt daadwerkelijk zo is. Hij is een archeoloog, hij is een professor op de Universiteit van Tel Aviv. Ja? Dus misschien is het handig om daarnaar te gaan kijken. Of het boek te lezen zelfs. Maar uiteindelijk zijn conclusie was dat die verhalen allemaal een politieke lading hebben. Allemaal politiek. Het werd gebruikt voor politieke propaganda. Ja? Dus natuurlijk zodat de mensen zeg maar, bepaalde figuren in die periode zeg maar, zouden accepteren. En misschien zelfs de Israël zouden gaan als legitiem van de Joden zou gaan verklaren. Omdat natuurlijk in de Bijbel staat natuurlijk dat ze dat hebben veroverd. En dat Yahweh hun dat als cadeau hebben gegeven. Ja? Dus, maar goed. Ja, Israël Finkelstein. Finkelstein, ja. De Bible on Earth. Zelfs PDF, dankjewel Eva. Dus je kan het, Rob, Eva heeft dat gezet. Dan kan je die gewoon downloaden. Ik ga dat ook op mijn website plaatsen, inderdaad. Maar goed, we gaan vandaag over de Genesis van de geschriften starten. Oké, dit is geen religieuze presentatie die probeert om iemand te bekeren tot een bepaalde soort religieus geloof of overtuiging. Dit is geen poging om een moderne christelijke secte of denominatie te demoniseren ten gunste van een ander. Dit is geen presentatie van atheïsme die probeert om een hogere macht dan de mensen te ontkennen. Want laten we even zo eerlijk zijn, er is een hogere macht. Alleen is niet wat mensen daarvan hebben gemaakt. Dit is ook geen, wat ik ook erbij wil zeggen, dit is ook geen agnostische presentatie. Ja? Agnostische presentatie die zegt van, we weten niet dat het bestaat, ja of nee. Maar agnostisch betekent letterlijk, gnostics betekent kennis. En agnostisch betekent zonder kennis. Dus je loopt rond en je zegt tegen mij, ik ben gewoon een arrogant, onwetend, niet eens onwetend. Het is gewoon... Het is niet eens ontwetend. Het is gewoon negeren. Je negeert de kennis. Ja? Ja. Oh, dat is een goede vraag, Rob. Ja. Rob die zegt, als je de politieke saus of schil van de Bijbel elimineert, hou je dan een zuiver boek over die de waarheid bevat? Volgens mijn ervaring wel. Er is, dat zeg ik ook, hè. Niet de hele Bijbel het moet ook wel. Je moet wel elementen van waarheid in verwerken, want anders kan je natuurlijk niet verkopen. Ja? Maar het probleem is dit voorbeeld geef ik altijd. Je zegt tegen mij, McDonald's is eten. Dan zeg ik, ja, oké. Ja, sommige mensen zullen dat zelf in twijfel trekken. Maar iedereen kan natuurlijk een beetje over eens zijn dat je McDonald's kan eten. Ja? Maar dan in diezelfde zin zeg je, McDonald's is gezond. Ja, en elke idioot die kan niet zeggen, nou, ik denk niet dat dat helemaal waar is. Maar dat niet in elk geval kunnen mensen hebben mensen die onderscheidende geest. Dus je moet een onderscheidende geest hebben wanneer je de Bijbel leest. Dat is wat ik wil zeggen. Ja, ik ken een dame en die is een Baha'i en die gaat naar de Six meeting om de dag van de lente te vieren. Zij is oké, en dus ik neem het aan dat jij over de christelijke Bijbel hebt. Oké. Volgens haar is Jezus de eerste profeet. Ja, en de Baha'i de derde. Nou, voor mij is Jezus geen profeet. Ik ben er nog bezig hiermee. Ja. Ja, dat is...
Dat is op basis van de interpretatie die ik vorige week ook heb gehad. Ja, dus, maar we komen bij het figuur Jezus. Ik wil niet te voorbarig zijn, want anders kan ik jullie ook niet de hele setting geven van de Bijbel. Want ik denk dat als je dan zeg maar de rest gaat bestuderen of de rest gaat bekijken, dat je dan bepaalde achtergrondinformatie moet hebben. Dus we komen wel bij die Jezus-figuur. Laat me het even zo zeggen ook. De Jezusfiguur die bestond al 1000 jaar voor de komst van de Tanakh, voor de komst van elke type geschriften dan ook. Dit hele concept van Jezus, die bestond er al duizenden jaren voor de Bijbel zelfs. Ja, dus we komen wel daaraan. Er zijn ook verschillende namen ervoor. Dus, en heel vaak praten mensen over dezelfde trouwens. Ja. Dus door de jaren heen en door cultuur heen zijn de namen een beetje veranderd. Maar we komen wel daaraan. De christenen noemen natuurlijk de Christus. Ja. Dus mensen reageren heel vaak op nieuwe informatie met veroordelen op basis van een vooraf bestaand geloofssysteem. Ook wel religie genoemd. Ja. Ja, nou, geen probleem, Anna. Nou, maar het is wel leuk dat je dat even vermeldt. Ik vind het ook leuk om die interactie te hebben, hoor. Dus maak je niet druk. Heel vaak leer ik ook heel veel dingen van jullie. Dus het komt allemaal goed. Ja, we leren van elkaar, zou ik zeggen. Echte christenen zouden absoluut geen aanstoot moeten nemen aan wat ik zeg tijdens deze serie, omdat deze presentatie geen aanval op de christenen zijn. Oké? Ik beweer in deze serie niet dat alle vormen van christendom nep zijn of dat het de hele Bijbel waar of niet waar is. Dat is wat ik net ook heb gezegd tegen jou, Rob. Ja? Omdat de originele esoterische vorm van deze filosofie, die de ideale belichaam van wat vele christenbewustzijn noemen, die nu eigenlijk verkracht is. De hele Christusbewustzijn is verkracht door de New Age beweging. Ja. Die waren al duizenden jaren bestond voordat Jezus Christus zou hebben geleefd. En deze esoterische filosofie heeft de echte transformerende kracht in de wereld. Dus als jij begrijpt waarover het echt gaat, dat gaat je transformeren automatisch. En dat gaat de mensen moreel maken. Want dat is mijn doel. Mijn doel is mensen te wijzen, tenminste te zeggen van, luister mensen, dit is niet moreel, dit is moreel. En als je hoeft maar niet te geloven, ga voor jezelf uitzoeken. Ja, en ik wijs er dan, oké, ga die kant op, daar kan je misschien meer informatie mee krijgen hierover. Ja, deze is de hele koekenij. Want als wij moreel zijn, hebben we deze constructies niet nodig. We hebben niemand nodig die je gaat vertellen wat je moet doen. Als jij weet van tevoren al, als je weet dat iets moreel is, ja of nee. Ja. Ja. Maar dat gezegd hebbende, als je probeert een bestaande set van valse religieuze overtuigingen in een echte zoektocht naar waarheid te brengen, zul je elke keer niets anders krijgen dan lijden en teleurstelling. Dus ik ben gewaarschuwd. Dus ik richt me ook aan deze, wat ik dan noemde, neppe christenen. Ja? Er zijn mensen die tegen wie ik deze serie richt. Als je geen echte christen bent in gedachten, spraak, emotie en actie, dan zul je hoogwaarschijnlijk erg beledigd zijn door wat ik ga vandaag zeggen. En door de hele fucking serie. Ja? De tijdlijn. Laten we even toch wel nogmaals heel snel eroverheen gaan. Dus we hebben vorige week heel kort over de tijdlijn gehad. Ik ga elke week de tijdlijn erbij halen, want de tijdlijn, dit gaat ons begrip van de Bijbel, zeg maar, in perspectief houden. We kunnen, zeg maar, een beetje begrijpen hoe die boeken, zeg maar, die verhalen van die boeken. Ja? Dus de tijdlijn is, die gaan we, zeg maar, volgende week ga ik starten met de eerste. Vandaag gaan we het hebben over de genesis van de geschriften zelf. Waar komen onze Bijbel vandaan? Ja? Vorige week had ik grotendeels alleen maar over de tijdlijn. Dus waar gaat de Bijbel in het algemeen over? En nu gaan we het, zeg maar, hebben over waar komt onze Bijbel vandaan. Maar ik heb de tijdlijn toch wel erbij gehaald, want ik wil elke week de tijdlijn bespreken, min of meer, zodat het ververst in je gedachten blijft.
Dus de schepping is de eerste. Ja, dus zeg maar, als we dan de Bijbel, het begin van de Bijbel, helemaal bij Genesis, praten ze over de schepping, de zondvloed en de toren van Babel. Dan praat je ook natuurlijk over de aartsvaders. Dan praat je over Abraham, Isaac en Jacob, die dan later ook. En dan hebben we dit is de tijdperk van de aartsvaders. Die heb je ook in Genesis. Dan praat je over de verbond van Abraham, Isaac en Jacob. Jacob is later ook Israël geworden. En dan heb je natuurlijk de reis van Jozef. En dan heb je dan zeg maar de uittocht uit Egypte. Dat noemen ze dan Exodus. Ja. En ik herhaal nog een keer. Hè. De hele Bijbel is geschreven vanuit het oog van Joden. Dit waren allemaal Joodse mensen. Ook het Nieuwe Testament. Jezus, volgens de geschriften, was ook een Jood. Het zijn allemaal Joodse verhalen. Ze zijn geen Nederlandse verhalen. Ze zijn geen Curaçaose verhalen. Ze zijn geen Amerikaanse verhalen. Ze zijn geen Romeinse verhalen. Ze zijn geen Griekse verhalen. Ze zijn Joodse verhalen. Ze zijn geen Egyptische verhalen. Ook al hebben ze heel veel dingen uit Egypte gehaald. Ja? Maar het zijn Joodse verhalen. Dus de Bijbel is geschreven vanuit het optiek van de Joden. Oké? En het is alsof jij een boek schrijft vandaag. Ik geef een voorbeeld. De boek dat heet Romeinen. In de Nieuwe Testament. Is een boek dat heet Romeinen. En die werd geschreven, is een brief naar de Romeinen. Oké? Het is hetzelfde als je een brief nu schrijft en je noemt het Nederland. Of Curaçao. En toevallig in het boek van Romeinen staat dat je hoe noem je dat? Dat je regering moet dank betuigen, God bedanken voor je regering, want God heeft je die regering gegeven. En God heeft jou jouw slaven-eigenaars gegeven. Staat in de Romeinen. Dat je moet dankbaar zijn. Nou, ga mij niet vertellen dat je als je zo'n tekst leest, dat God dat echt heeft geschreven. Je gaat mij echt vertellen dat God dat echt heeft geschreven, terwijl we weten nu dat de Romeinen machthebbers waren, machtzuchtig, of lustig, machtlustig waren. Je gaat mij toch niet vertellen dat de dag van vandaag dat God heeft dat gezegd. En dat God zegt, ja, je moet je slavenmeester eren en je slavenmeester bedanken. Even serieus? En dat we dat nog steeds geloven, mensen, dat we dat nog steeds geloven. Het is hetzelfde als jij nu, dag en vandaag gaat schrijven, Nederland, het boek heet Nederland, stoppen we in de Bijbel, en dan daarin staat, je moet je koning eren, omdat God heeft hem daar gezet. Sterker nog, hun geloven zelf dat God hun heeft daar gezet, in die fucking troon. Ongelooflijk, man, echt ongelooflijk. Ik begrijp het nog steeds niet dat we een koningschap hebben. Ik begrijp nog steeds niet dat we überhaupt een regering hebben. Dat is het gewoon. Het is gewoon ongeïnformeerd gewoon. En ga me niet vertellen voor internationale doelstellingen. Ga me niet vertellen dat het is om eenheid. Want het is geen eenheid. Nou, tot vandaag Bonaire is deel geworden van de Koninkrijk der Nederlanden. In fact, Bonaire is Nederland nu. We noemen dat een bijzondere gemeente. Maar wat heel veel mensen niet begrijpen en niet weten zelfs, denk ik, is dat ze niet dezelfde rechten hebben als in Nederland. Dus ze krijgen niet dezelfde uitkeringen. Ze krijgen niet dezelfde, niks, toeslagen. Niks van die dingen is hetzelfde. Daarom heet het ook bijzonder gemeente. Wat ze willen zeggen is, ze zijn niet zo bijzonder, ze krijgen minder. Dat is wat ze zeggen. Dus er is geen eenheid. Hoe eenheid in wat? Dit is wat ik niet begrijp van het hele... En dan mensen blijven deze spelletjes spelen. Dat spelletje van slaafmeester met zijn slaaf. Zelfs het verhaal van Tula komt in deze tijdlijn. Deze tijdlijn ga ik uitbreiden. Dus de Exodus, hebben jullie ooit gehoord van de Haku-Hesut? De Haku-Hesut theorie. Het is een theorie. Want natuurlijk de moderne wetenschappers, die hebben dit idee zeg maar gewoon verworpen. Ja? Ze noemen het ook de Hyksos. In Egypte
in de Oké, laat me het zo zeggen. De Hyksos, die kan je uitzoeken. Die kan je zelf gewoon even googlen. Hyksos. H, Griekse I, K, S-O-S. Ja, die waren een Semitisch sprekend volk. Ja, die Neder-Egypte regeerde toen de tijd. Ja. En de Egyptische bronnen. Het is eigenlijk volgens de Egyptische bronnen. Door de Toerijnse koningslijst en de stellers van Kamose. Die beschrijven hen als onderdrukkers. Ja? En er was ook een priester in de tijden van de Griekse periode. Maneto, ja. Maar dat was eeuwen later. Die heeft een boek geschreven. Laten we even kijken, want het is in het Grieks, mensen. Aegyptiaca. Het is een Griekse boek. Hij heeft dat geschreven en hij sprak ook over deze Hyksos mensen. Het was een Semitische groep, ja, die de Neder-Egypte regeerde. En blijkbaar, volgens de Egyptische bronnen. Zo zie ik ook, hè, want ik wil niet alleen maar de Bijbel is de Israëlitische bron. Het probleem is dat we niet een Egyptische bron hebben. En de Egyptische bron die we hebben, de enige die we hebben, tot dusver ik het weet in ieder geval, hebben ze het gewoon verworpen. Hebben gezegd, ja, het is niet waar. We nemen alleen maar de Joodse versie. Maar volgens de Egyptenaren, deze Hyksos volk, die zouden steden hebben verwoest, de lokale bevolking hebben afgeslacht en tyranniek hebben geregeerd. In die periode. Ja. De Maneto die beweert ook dat ze hun vreemde geloofssysteem hebben gebracht naar Egypte toe. Waardoor de Egyptische traditie corrupt waren geraakt. Dezelfde Maneto die heeft ook vermeld in zijn boek dat deze mensen uiteindelijk in Palestina, wat ook in de Bijbel Kanaän werd genoemd, hebben gevestigd in Jeruzalem. Door dit soort verhalen die deze man heeft geschreven in zijn boek, Aegyptica, ik kan niet goed uitspreken, mensen. Je moet even Maneto zoeken. Maneto. M-A-N-E-T-H-O. Maneto. Ik kan het niet goed uitspreken, want het is een Griekse naam. Ik ben niet goed in alle talen. Ik kan niet goed zijn in alles, mensen. Ja? Maar dit is iets wat ik al een tijdje heb gevonden. Dus het is toch wel de moeite waard om het te benoemen. Ook al kan ik niet altijd goed dingen uitspreken, maar daar gaat het niet om. Het gaat om dat je dan zeg maar ik verwijs naar dingen die je zelf ook kan bezoeken. En blijkbaar, wat ze dan zeggen is dat het kan niet zo zijn, zeggen ze, dat Maneto waarheid zegt, omdat het veel te veel lijkt op de verhalen van de Joden. Het lijkt erop dat de Hebreeuwers, ze waren ook geen Joden, ze waren Hebreeuws. Hebreeuws die was Israël en Juda. Zoals ik vorige week heb uitgelegd, Israël en Juda zijn in tweeën gesplitst op een gegeven moment. Ja? En waardoor dan zeg maar, ik heb vorige week volgens mij gezegd dat Juda het noorden was, maar het was niet goed. Juda was het zuiden. En Israël is volgens de geschriften in het noorden gebleven. Dus alle andere stammen. Want de stam van Israël is uit 12 stammen. Waarvan Jozef de 13e is eigenlijk. Abraham heeft Jozef eigenlijk Jozef genomen als zijn eigen kind. Die maakte hem de 13e kind. Het heeft ook een reden. Want de kalender heeft ook 13 maanden. Niet 12. Maar er zijn 12 officiële stammen. En één stam is in het zuiden gebleven. Dat is Juda. De stam van Juda. En de andere 11 kan je zeggen, die zijn, maar niet helemaal waar ook, want ze zijn natuurlijk ook in de buurt
gebleven kamperen, kan je zeggen. Ja, dus ze waren gewoon verspreid. Maar er waren twee, zeg maar, koninkrijken. Ook een idee uit Egypte trouwens. Want je had ook boven Egypte en onder Egypte. Maar goed, deze Manetho die heeft gezegd dat het... dus de Egyptenaren, kan je zeggen, die zeggen anders, een ander verhaal. Dat deze Semitische volk hun gingen lastigvallen. En als ik eerlijk mag zijn, als wij nog steeds de Bijbel en de religie gebruiken tot nu toe en dan zitten we in oorlogen en al deze dingen. Ja, ja. Maar goed. Uiteindelijk heeft Mozes de eerste heeft dan deze Hyksos, zeg maar, verdreven uit Egypte. Maar goed, dat is dan de verhaal van Exodus. Dan hebben we de Bijbel over de verovering van Kanaan. Ja, het is een stelen dus. Dan hebben we over de Verenigde Koninkrijk. Ja. Dan hebben we over de verdeelde koninkrijk. Dan heeft de Bijbel over de verdeelde koninkrijk. Even wachten. De verdeelde koninkrijk. En dan hebben we de Babylonische ballingschap. Dan hebben we dan de terugkeer van de Tweede Tempel. Onder de bewindvoering van de Perzië en Mede-Persie. En dan hebben we de Maccabeeuwse opstand, zeg maar. De Hellenistische invloed, zou ik zeggen. Die is alleen maar in de katholieke Bijbel te vinden. Heel veel protestanten die kennen die verhalen niet. En dan heb je natuurlijk wat we dan noemen de Romeinse periode. En dan heb je natuurlijk de vroegere kerk. Dat is dan, zeg maar, de paarse bolletje daar. Aan het einde. Oké? Nou. Dit allemaal heeft zich plaatsgevonden in 5 koninkrijken. Je hebt natuurlijk Egypte, Babylon, Mede-Persen, Grieken. Wat ik dan noem Romeinen 1 en Romeinen 2. Romeinen 1 is natuurlijk wat je kan zeggen, de koninkrijk van Rome. Daarna is Rome een republiek geworden. En daarna is de republiek uiteengevallen. En uiteindelijk de koninkrijken van Europa en andere regeringsvormen in Amerika bijvoorbeeld en andere gedeelten van de wereld geworden. Rome is nooit overgenomen door niemand. Niemand heeft Rome veroverd. Ja? Dus we gaan een beetje inzoomen in Rome 2. Ja? Want Rome 1, we gaan inzoomen in Rome 1 ook een klein beetje. Oké? Want we gaan vanuit een beetje in de geschiedenis. En dan gaan we helemaal naar voren toe tot de Nederland die we nu kennen. Oké? Dus dan gaan we een beetje erin. Dus laten we dat even doen. Ik heb dat getracht, dus ik hoop dat ik een goede werk heb gedaan. Oké. Even kijken. Oké. Dus, als we naar de tijden van Romeinen, niet vergeten, de Romeinen die hebben de Grieken, die kan zeggen, veroverd. En vanuit die koninkrijk is een republiek gesticht. De laatste koning is afgezet. En dus de Senaat bestuurt nu Rome. Dat is de eerste bolletje. En dan krijg je dan de eerste triumviraat, noemen ze dat. Dat is waarin de Caesar en Pompeius en Crassus, die vormen een alliantie om de hele Romeinse gebieden te regeren. Wat is er gebeurd? Crassus is eigenlijk doodgegaan, waardoor er een soort van spanning is ontstaan tussen Caesar en Pompeius. Caesar heeft Gallië veroverd. De tussentijd. Dat zie je daar. En Gallië is eigenlijk, kan je zeggen, de lage landen.
waarbij wij de hedendaagse Nederland en België noemen. Ja, en toen al kwam Nederland onder de Romeinse gezag. Ja. Nou, vervolgens heeft Caesar dan praten we over 49 tot 45 voor Christus daar, heeft Caesar een oorlog gevoerd tegen Pompeius. En Caesar wint en wordt dan dictator. Oké. De Senaat heeft dit gevreesd. Die vreesde. Dus eigenlijk heeft de Senaat Caesar vermoord. De Senaat heeft dat gedaan, waarbij Brutus en ik weet de naam even vergeten. In ieder geval, Brutus is die werd dan gezien als de moordenaar van Caesar. Maar in principe heeft de hele Senaat Caesar vermoord. Ja? Waarvan Brutus natuurlijk de vervolg werd. En nog iemand anders, ben even vergeten die naam, sorry. Nou, in ieder geval, de tweede triomfaat is gevormd. Want Caesar is nu vermoord. Dan zie je daar 43 voor Christus. De tweede triumviraat is gecreëerd door Octavius, of Octavianus in het Nederlands, en Marcus Antony. Dus Marcus Antonius en Lepidus. Die zijn dan samen weer een drie-eenheid gevormd om Rome te regeren. Want ze gingen natuurlijk Brutus met zijn alliantie. Brutus had nog één alliantie. En dan gingen ze dan zeg maar die twee vervolgen. Want natuurlijk Octavianus die is verklaard de zoon van Caesar. Dus die heeft het geërfd. Dus het was in zijn voordeel om Brutus te vermoorden. Want anders zouden ze dan toch wel problemen hebben met hun in de latere periode. Dus ze gingen dan zeg maar deze mensen eigenlijk vermoorden en oorlog voeren. En ze hebben gewonnen in ieder geval. En Mark Antonius is dan in Egypte eigenlijk deel van Egypte gaan regeren samen met Cleopatra. Dus Cleopatra was eigenlijk wat ze dan noemen een vassale koning, een koning in opdracht van Rome. Ja? En uiteindelijk waren natuurlijk spanning en corruptie, weet ik veel allemaal. In ieder geval, Mark Antonius die werd verslagen door Octavianus. En toen hij dat heeft gedaan, is Octavianus in principe bekroond als enige heerser van Rome. Dus is de dictator van Rome geworden. En hier is dan de Rome-imperium begonnen. Ja? Dit is eigenlijk een beetje wat is allemaal gebeurd. En hij is dan van naam veranderd. Hij is dan Augustus genoemd. De eerste keizer van. Waar we ook onze kalender Augustus hebben gekregen. De maand Augustus hebben gekregen natuurlijk. Al deze namen die kwamen ook uit Romeinse keizers. Uit Rome in ieder geval. Nou, wanneer het begint interessant te worden is, eigenlijk Rome is niet gevallen. Alleen maar het westgedeelte van Rome. Dus wat we dan nu eigenlijk een beetje West-Europa noemen, dat is gevallen. Ja? Door een Germaanse generaal, die heeft het allemaal veroorzaakt. Maar Oost-Rome, die bestond ook nog. Dat is dan de Byzantine Imperium. De Byzantine Imperium. Ja. Vanuit dat, uiteindelijk is in het westen, die waren allemaal kleine hertogen en hertoginnen. En ook in Nederland, de hertogen en hertoginnen, bla bla bla. En uiteindelijk heeft de paus uit een politieke strategie, omdat de westen, dat ze allemaal verdeeld waren in het westen, is de macht van de politiek een beetje zwak geworden. En toen heeft de katholieke kerk besloten om Karel de Grote tot eigenlijk te legitimeren als heerser van Rome. Ja? En ook vervolgens van Nederland. Ja? Dus in ieder geval in dit hele verhaal hier krijg je.
In de tussentijd is er natuurlijk rebellie en van allerlei soorten dingen. En dan uiteindelijk, Nederland valt in 1433 onder Bourgondië. Dit zijn dingen die gebeuren door huwelijk. Dus ze gingen dan huwelijk en dan komen ze onder die families. Het zijn allemaal van adel. Het zijn adelfamilies. Ja? En uiteindelijk ook is Nederland in 1477 gevallen onder de Habsburgers. Die erven dan, de familie Habsburger, die erven dan Nederland. Ja? En in 1477 in Nederland, of wat wij dan nu tegenwoordig Nederland noemen, is de eerste Bijbel eigenlijk teksten. Die zijn dan uiteindelijk vertaald van de Vulgata. Dat is de Latijnse schriften. Dus Latijnse geschriften uit de Vulgata. Is dan de eerste Nederlandse. Want de monniken die konden geen. De meeste van die monniken die in Nederland, of wat wij dan noemen nu Nederland, die konden geen Latijn spreken. Dus daar hebben ze passages uit de Bijbel, hebben ze uit de Vulgata, hebben ze dan vertaald. En daar kreeg je dan de Delftse vertaling. Ja? En dan heb je dan in 1516, Spanje komt onder controle van. Spanje heeft dan controle over Nederland door de Habsburg-familie. Ja, die erven automatisch ook Nederland in die transactie. En uiteindelijk kwam Erasmus, onze Erasmus in Rotterdam. Die heeft dan uit de Byzantijnse. Heeft dan een aantal Griekse Byzantijnse manuscripten. Heeft hij dan samengesteld. Die waren alleen maar de Nieuwe Testament. Die heeft dan samengesteld. Die de hele reformatieperiode heeft veroorzaakt in het Westen. En waar Martin Luther dan zeg maar uit Duitsland je kan zeggen de leider was hiervan. Ja? Dus de reformatie begint in 1517 en die gebruikte dan zeg maar, want ze gingen dan tegen en voor de mensen van adel die dan zeg maar in de regio van Nederland waren, was dit ideaal natuurlijk, omdat ze wouden niet onder de heerschappij van Spanje zijn en ook niet onder de heerschappij van de katholieke kerk. Maar eigenlijk, de katholieke kerk had heerschappij over de Spanje. Want dat is wat de paus was. Hij was wat ze dan noemen in het Engels de vicar of Christ. Ik denk niet dat de vicar of Christ betekent in plaats van Christus. Want Christus is er niet, dus de Christusfiguur, dus de hele gedachtegang is de Christusfiguur, dus de Christus, die we dan Jezus Christus noemen, die loopt niet op aarde nu. En er moet iemand zijn die in plaats van Jezus Christus regeert. Dus koningen aanwijst, zegt van ja, jij mag koning spelen en jij mag niet koning spelen. Ja? En de adelfamilie die in de regio van Nederland, die waren ook een beetje spuugzak van het hele verhaal. Ja, go figure. Als je dan tot slaaf gemaakt wordt en je bent van adel, is dat dan natuurlijk geen moer waard. Maar goed, de reformatie was ook een politieke, die had ook een politieke tintje. En dan heb je natuurlijk de opstand tegen Spanje. In de 1568 tot 1648, 80 jaar opstand. Ja, het ging Nederland was de opstand tegen Spanje onder Willem van Oranje. Ja. En in 1572 was Willem van Oranje officieel leider van het hele verhaal. Dus de Nederlandse edelen die nodigen hem uit om de opstand te leiden. 1588 wordt de republiek opgericht. 1588 zonder de goedkeuring van Spanje. Dit is gewoon de Nederlandse republiek opgericht door de Verenigde Provinciën. Die verklaren hunzelf onafhankelijk. Maar je moet begrijpen, dit is niet alleen maar in Nederland gebeurd. Ik geef jullie de Nederlandse perspectief. Maar deze dingen waren, dus deze rebellieën en gevechten, die waren bezig over het hele westen gedeelte. Daarom was het ook heel zwak. En de katholieke kerk zag potentie in om daarover macht uit te oefenen.
Ja, door koningen zeg maar, aan te wijzen. En dat is het verhaal van Napoleon die hij heeft gezegd van ja, nou ik wil geen katholieke kerk niet hebben en die heeft zichzelf gekroond. Ja. Dus in 1588 heeft Nederland Republiek, Nederlandse Republiek, de Republiek der Nederland volgens mij is opgericht. 1602 is de Verenigde Oost-Indische Compagnie opgericht. Ja. En Nederlands domineren dan zeg maar de wereldhandel. Dat is dan hoe Nederland in dit hele verhaal. Ja, door de reformatie is, en door de val van eigenlijk de westerse gedeelte van Rome heeft dit zeg maar onze Bijbel gekatalyseerd, onze protestantse geaardheid gekatalyseerd, et cetera, et cetera. En wat heel veel mensen misschien niet eens weten, de West-Indische Compagnie wordt ook opgericht. En de West-Indische Compagnie had controle over Curaçao. Ja, Nederland had eigenlijk nog officieel geen controle over Curaçao. Maar de West-Indische Compagnie wordt opgericht en expandeert de handel in Amerika en Afrika. Ja, en in 1634 heeft Nederland zeg maar, Curaçao dan veroverd. Curaçao wordt een belangrijk handelscentrum voor de WIC. Ja. En in 1648 Spanje erkent dan Nederland onafhankelijk. Dus in al die tijd, Spanje erkende Nederland niet als onafhankelijk. Dus in al die tijd, Spanje dacht nog steeds, wij zijn jouw heerser en jullie zijn mijn slaaf. Maar wat ik dan verpand vind, in diezelfde periode, vind ik dan zeg maar hartstikke grappig van het hele verhaal. Dus we hadden dat gouden eeuw van 1650 tot 1672. Was Nederland de wereldmacht in handel en wetenschap en kunst. En dan in 1672 was wat we noemen dan de rampjaar. In de tussentijd natuurlijk Frankrijk, Engeland en Duitsers, die gingen het republiek aanvallen. Dus die maakt het republiek ook zwak. Dus nou, in 1702, dood van Willem III, de tijdperk zonder stadhouder. En dan 1747. Dus trouwens, al deze dingen jullie kunnen het downloaden gratis op mijn website. Dus ik ga een beetje snel er doorheen. Willem IV, die werd dan zeg maar stadhouder. 1791 wordt de WIC ontbonden. Curaçao komt onder directe gezag van Nederland. 1795, dus ik ga helemaal naar voren nu. Bataafse Republiek. Frankrijk schaft Nederlandse Republiek af. Want er was natuurlijk in de tussentijd werd oorlog gevoerd met het Nederlandse gedeelte. 1795, komt dan zeg maar dezelfde tijd dat de Bataafse Republiek, dus Frankrijk de Nederlandse Republiek heeft afgeschaft, probeerde Tula in Curaçao zeg maar de slavernijopstand tegen Nederlands gezag en die werd zwaar onderdrukt. Tula die werd gewoon vermoord met Bajan Kapata. Dan hebben we dan zeg maar de Britse bezetting van Curaçao. Ja, dus tijdelijke onder Britse controle. Daarom was Nederland ook heel huiverig in de Tweede Wereldoorlog. Toen de Britten met 300 soldaten kwamen in Curaçao en in Aruba. Heel veel mensen begrijpen niet eens dat in de Tweede Wereldoorlog 60% van de olie die kwam uit Curaçao en Aruba. Ja, uit de Shell die daar gevestigd was. En Nederland had al zeg maar een nare smaak overgehouden van de Britten die de Curaçao heeft overgenomen. Ja, en de Britten die kwamen natuurlijk de oliebronnen daar verdedigen. Want als de Duitsers zeg maar de olie zouden zeg maar bombarderen daar. Want ze kwamen met onderzeeërs kwamen ze naar de eilanden toe. En als ze dan zeg maar die Shell hebben gebombardeerd en kapot hebben gemaakt, dan zouden de alliantie in West-Europa geen benzine hebben gehad voor de luchtmacht. Dus dat is een van de redenen, omdat in 1815 waren de Britten hadden de Britten al tijdelijke controle over het eiland. Maar in ieder geval in 1806 heeft de Koninkrijk van Holland is opgericht door Napoleon. Die heeft dan zeg maar Louis Bonaparte koning gemaakt van het Koninkrijk van Holland. En Nederland werd dan geannexeerd door Frankrijk. Dus die kwam dan zeg maar in 1810. En 1813 einde heerschappij. Want Napoleon valt. En de Nederlanders die nodigden natuurlijk Willem I van Oranje uit om
terug te keren. Nou, de Willem I, dat is eigenlijk uit een andere tak van de Willem van Oranje, die je dan ziet van de Willem van Oranje de derde en de vierde daar in 1700 en 1747. Deze Willem is een andere tak van de familie, want uiteindelijk heeft die andere familie is uitgestorven. Maar in ieder geval, dit was er bezig in West-Europa. En ze hebben religie gebruikt, ze hebben allerlei soorten politieke foefjes en huwelijken gedaan. Maar wat ik dan leuk vind van dit verhaal, of wel leuk, wat ik dan heel verpand en heel apart vind, ja, is dat Nederland zelf was onder een bepaalde zeg maar heerschappij, onder een slaaf. En dan, waardoor ze dan zeg maar dezelfde praktijk deden met Curaçao en die andere eilanden. En al het andere dingen die ze aan het doen waren. En ik ga je vertellen waarom. Ja? Omdat we moeten gaan begrijpen dat de strategie van Rome niet alleen militaire verovering was. Dus ik moet je dit uitleggen. En dan begrijp je ook waarom deze mensen in het Europa nog steeds zo handelen. Omdat Rome niet alleen militaire verovering, maar vooral een soort van assimilatie. Dus nadat een gebied was onderworpen, stelde Rome een vasaalkoning of een gouverneur aan. Dus we hebben nu op Curaçao ook een gouverneur. We hebben op Aruba een gouverneur. Dit zijn allemaal Romeinse praktijken. Ze stellen een gouverneur aan, zoals we vandaag de dag nog steeds hebben in veel landen. En dan zien we dat gebeuren. En dan de veroverde volk werden dan vervolgens langzaam maar zeker tot Romeinen gemaakt. Ja? In denken, in taal, cultuur en zelfs infrastructuur. Ja? En dit is waar de Joden, en ik moet dit uitleggen, dit is waar de Joden vurig tegenin gingen. Ja? Tot de dag van vandaag, de Hebreeuwse taal die je tot de dag van vandaag ziet, is amper tot niet veranderd. Ja? Deze Joden die waren echt vurig tegen en ze waren zelf bezig om hun eigen fucking politieke agenda voor te zetten. Ik zou zelf zeggen, hun hebben... Oké, ik ga dat nu niet vandaag, want anders wordt het een heel lang verhaal. Maar in ieder geval, en dit is wat je ziet ook. Altijd als een koning ergens gaat veroveren, dan brengen ze hun cultuur in. Waardoor je dan dezelfde cultuur krijgt. Dat is de reden waarom Curaçao Nederlands spreekt. Dat is de reden waarom Aruba Nederlands spreekt. Waarom zeg maar, ze proberen zeg maar, de cultuur te brengen in het land. Dus wanneer het land zegt van nou, ik ga scheiden van de koninkrijk, van de imperium, ja, dan blijven Romeinen achter. Maar in gedachten, er blijven Romeinen achter in cultuur en dan blijven Romeinen achter in taal. Ja, dus Suriname is nu weg van Nederland, maar de Surinamers die spreken Sranantongo, maar daarnaast spreken ze ook Nederlands. En daarnaast hebben heel veel van die Surinamers hebben Nederlandse tendenties en al die, et cetera, et cetera. En hun hebben hun cultuur opgebracht naar Suriname. Dus de bouwstijlen. Als je naar Curaçao kijkt ook, dan denk je dat als je in een herenstraat staat. Alleen maar een gekleurde herenstraat. Ze proberen je zeg maar de stempel van de koning en de stempel van die cultuur te brengen in het land waar ze veroveren. Dus de Romeinen hebben hetzelfde gedaan. Dus de gedachtegang van, oh, slaven en slaafmeester en slaven, dat hebben de Romeinen meegenomen. Deze koningen die doen niks anders dan dat. Want er is niks anders geleerd en ze nemen gewoon een soort van kopie van hun eigen slaafmeester. En dat doen ze precies hetzelfde met andere mensen. Het is gewoon verweven in een DNA gewoon. En je krijgt het gewoon niet eruit. En daarom zitten we in deze bullshit. Ik ga heel snel hierover, want dit gaat... Dus uiteindelijk, nu begrijp je wat... Nu ga ik praten over de Bijbel in het algemeen. Tenminste heb je een beetje waar wij onze Bijbel vandaan hebben gekregen. Zeg maar, uit de en daarom is Nederland ook protestants van huis uit. De koninklijk huis. En de koning zelf is dan zeg maar de hoofd van de kerk. Ja? Dat ook, Rob, is een bewijs van de politieke aard van de regering. Wat doet de koning daar als de hoofd van de kerk? Moet toch een of andere politieke persoon daar zijn?
De eerste traditie die kwamen, mondelinge traditie, mensen. Die verhalen die vertelt aan de generatie, en de volgende generatie, en de volgende generatie. En op een gegeven moment gingen ze het allemaal documenteren. Ja? Jullie kennen het spelletje toch, als je dan zeg maar iets fluistert in iemand zijn oor. En dan moet je je voorstellen, de originele verhaal die wordt gefluisterd in de volgende generatie. De volgende generatie fluistert in de oor van de volgende generatie. En dan vervolgens komt het in de oor van de generatie die het heeft opgeschreven. Denk je zelf dat het verhaal hetzelfde zal zijn dan de eerste persoon die het heeft gefluisterd? Het waren orale tradities. Zo is het begonnen. En dan, die tradities die kwamen over in manuscripten, codices en manuscripten. Manuscripten zijn rollen. Als je dan goed kijkt, dan zie je dan de Tanakh tot de dag van vandaag, zie je het in rollen. Dus je gaat naar de synagoge, dan kan je dan die rollen zien. De meeste synagogen hebben die rollen. En dan rollen ze het uit. En het is niet een boekje zoals wij hebben onze Bijbel met nummertjes en zo'n dingen. Het is gewoon één lang verhaal. Ja? En dan hebben ze zo'n stokje. Ja? En dan gaan ze ermee zitten lezen zo. En soms hebben ze zelfs handschoenen, want het is het woord van God. Het moet allemaal gerespecteerd worden. Het is een woord van een hogere wezen die slavernij heeft geïntroduceerd in de mensenbewustzijn. In de mensenras. En dan nu moeten wij hard werken om die gedachtegang weg te poetsen. Maar het waren uit de Dode Zeerollen, Codex Sinaiticus en Codex Vaticanus. Die zijn de drie, even zo zeggen, die zijn de drie oudste. En uit die drieën worden onze vertalingen verfijnd. Want in de tussentijd hebben ze ook meer manuscripten. Ga ik zo direct laten zien. Waren meer manuscripten ontdekt. Dit zijn ze. Ja? De Septuagint, dat is de Septuaginta. Ja? Dat zijn de oudste Griekse vertaling van het Oude Testament. Ja. En die is natuurlijk gebaseerd op de Hebreeuwse Masoretische teksten. Dan hebben we natuurlijk de Dode Zeerollen. Die is ook in Aramees trouwens. Dat is wat ik bedoel met Aramees. Die in Qumran is ontdekt. Qumran is een plek in het Midden-Oosten daar, volgens mij. Qumran, kijken. In de Qumran. Ja, in het oosten daar. Ze was wel gelijk. En dan heb je natuurlijk de Samaritaanse Pentateuch. Oké, dus dit is alleen maar de Oude Testament, het is de oude Hebreeuwse tekst van de Torah. Dus de Torah die werd eigenlijk, die gebruiken dan zeg maar de Samaritaanse Pentateuch. Ja, Pentateuch is Penta, is vijf eigenlijk de Torah is het. Ja, dus het is niet de hele Tanakh, alleen maar de Torah. En dan heb je dan de Targums. Ja, dit is de Aramese parafrases, de parafrase van de Hebreeuwse Bijbel. Dus dan, als je, trouwens, deze dingen krijg je dan op mijn website. Dus als jij de Hebreeuwse Bijbel leest, dan gebruiken ze dan zeg maar de vertaling komen uit deze, en de interpretaties komen uit deze codexes en rollen. Dan heb je natuurlijk de Codex Vaticanus. Ja. Het meest complexe Griekse manuscript van de Bijbel is dit. Even kijken. Ja. En dan heb je de Codex Sinaiticus. De Codex Sinaiticus is een oude, complete Nieuwe Testament manuscript. Op basis van een moderne tekstkritiek. Ja, de Nag Hammadi. Dat zijn de Nag Hammadi. Die heb ik hier niet bij gezet. Omdat die niet ze zitten niet in de Bijbel. Wat we dan noemen de kanon. Ja, de Bijbel, ik heb vorige week ook gehad, die bestaat uit 66 boeken voor de protestanten. En uit 72 boeken voor
voor de katholieken. De Nag Hammadi manuscripten en teksten, die komen niet in de Bijbel vandaan. Dus daarom heb ik het hierin niet gezet. Ja? Dus, maar ik zal iedereen aanraden om die te lezen trouwens. En die zal ik ook aan mijn podcasten toevoegen. In ieder geval in deze serie, zodat je dat een volledige kijk hebt ook. En vooral in de terminologie van hoe de gnostic christenen de hele christendom zagen. Want dat is een heel belangrijk aspect die weggehaald wordt in de christendom. Omdat ze natuurlijk niet willen, omdat de gnostici, die zagen de regeringen niet die zagen de regering als de matrix. Wanneer je het verhaal van de Matrix ziet, de echte Matrix, dus de film Matrix 1, 2 en 3 en 4, ja, die heeft het hierover, over de regeringen, over de politieke partijen en over religie in het algemeen. Want de mythen die werden geschreven, dat is een vorm eigenlijk van verhaalvertelling om een bepaalde gedachtegang en ideeën over te brengen. Dus uiteindelijk de Bijbel is daardoor ook bedoeld om bepaalde gedachten en ideeën over te brengen, hoe je jezelf kan beter maken tot een mens. Ja? En ons gedrag toepassen aan de hogere kosmische orde. Want daar gaat het om. We leven in een samenstelling van orde. En wij moeten ons gedrag en ons hele leven harmoniseren met deze ordes. En we hebben vrije wil, dus we kunnen ook niet harmoniseren daarmee. Waar wij nu lekker aan het doen zijn. Zonder enige verantwoordelijkheidsgevoel. Ja? En dan hebben we de Codex Alexandrinus, Codex Byzantine, de Peshitta en de Vulgata. En die zijn allemaal Griekse manuscripten of Hebreeuwse manuscripten of Aramese manuscripten of codexes. En de reden waarom meestal wordt een Bijbelvertaling meestal, die pakt één van deze dingen als standaard. En wat ik eigenlijk mis hier, dus even kijken. Ja, het is in de derde. Oh, ik heb Nag Hammadi toch erbij gezet, Eva. Je ziet dat? Dus je hebt natuurlijk de Masoretische tekst, de Nag Hammadi en de Textus Receptus van Erasmus, de Aleppo Codex en de Leningrad Codex. Mensen, ik heb al deze codexes en teksten heb ik op mijn website. Ja? Behalve de Nag Hammadi, want het is een dikke pil. En behalve even kijken. Behalve de Dode Zeerollen. Dat is het. Ja. Dankjewel voor dat, Eva. Als je dat in het Engels wil hebben, de Nag Hammadi, dan kan je het natuurlijk downloaden. Maar ik zoek de originele tekst. Ik heb op mijn website de originele teksten. Wel, niet de echte originele tekst. Ik bedoel, de digitalisering van die originele teksten heb ik op mijn website. Dus die kan je downloaden. Dan kan je een vertaling hebben. En dan kan je voor jezelf, als je een keertje iets betwist of in twijfel trekt wanneer je de Bijbeltekst leest, dan kan je die gewoon downloaden. Ja? Dat is het al een beetje. Oké. Dus eventjes. Dus eigenlijk wat ik wil zeggen hiermee is dat dan de vroegere christenen in de eerste en tweede eeuw, die gebruiken meestal de brieven van Paulus. Ja, die waren gewoon in omloop. De kanon die was er nog niet gevormd, dus die brieven waren los in omloop. Ja. Je had iets dat heet de kanon van Marcion. Ja, en die is eigenlijk, en die wijst het Oude Testament af eigenlijk. En die bevat alleen maar de versie van een aantal versies van Lucas en de brieven van Paulus. Dat is eigenlijk, kan je zeggen, een van de eerste kanon die dan tevoorschijn kwam in die tijd. En dan heb je natuurlijk de Muratoriaanse fragmenten. En dat is dan het Nieuwe Testament.
bijna de volledige Nieuwe Testament. Dat werd dan gebruikt in de vroegere christelijke kerken. Die waren in omloop eigenlijk. Ja? Dus dan heb je natuurlijk een scala van concilen, wat ik dan noem dan de consul. In het Engels zijn het consuls. Ja? Heel veel mensen kennen de consul van Nicea. Ja? De consul of Nicea die was een van de vele de concilen die toen de tijd er waren. Je hebt natuurlijk de concilen van Nicea. Trouwens, de concilen van Nicea die had het over de aard van Christus. Was Christus nou heilig of niet? Was hij dan nou de zoon van God, direct of niet? Was hij nou heilig of niet? Ja, divine. Ja? Dan had je natuurlijk de consul van Laodicea, de synode van Hippo, de concilen van Carthago, de concilen van Efeze, de concilen van Chalcedon en de concilen. Je had ook nog, heel veel mensen weten dit ook niet, de tweede concilen van Nicea en de concilen van Trente. Okay. Die hebben allemaal voor gezorgd dat we wat we dan noemen de kanon, de Bijbel die we nu hebben, protestant en katholiek, die hebben ervoor gezorgd dat het allemaal nu hebben wat we hebben nu in onze teksten. De teksten die we lezen. Er waren mensen die bij elkaar zijn gekomen en die hebben besloten. Ja? Ik zie geen spoor van Heilige Geest hier. Want heel veel mensen zeggen, wow, de Heilige Geest heeft de mensen, nee, macht heeft de mensen geïnspireerd om deze dingen te creëren en te maken. Zodat ze jou kunnen controleren, gekkie. Je bent echt een Mongool als je dit nog steeds... Hetzelfde als ik nu een boek schrijf, de Nederlander, en dan zegt hij van, en je moet de koning aanbidden. En eren, ja, omdat God hem daar heeft gezet. Ja. Blijf maar lekker in je fantasie leven, man. Nou, ik heb een klein beetje erover gehad al. De eerste Bijbelvertaling in het Nederlands. Er waren natuurlijk de handgeschreven Bijbels in het Latijn. En de Vulgata, die werden in de klooster, zeg maar, die hebben dan zeg maar de eerste, je kan zeggen middeleeuws Nederlands, is dan middeleeuws Nederlands vertaald vanuit het Latijn. Dat is dan de eerste vertalingen die dan in omloop waren. En dan hebben we dan de Delftse Bijbel, die is dan volledig uit de Lutheraanse de Delftse Bijbel is dan zeg maar gebaseerd op de Latijnse Vulgata. Niet uit de oorspronkelijke Grieks of oorspronkelijk Hebreeuws. Dan hebben we dan zeg maar dit was Oud-Nederlands, mensen. Zo, ik kan de normale Nederlands die we nu spreken, niet eens altijd op mijn best uitspreken. Dus ik vraag je nu al excuses, want ik ga iets uitspreken die op een scheldwoord lijkt. Maar dit was middeleeuws Nederlands. En goed. Dirksaus Bijbel. En ik hoop dat ik het goed uitspreek. Persoonlijk denk ik het niet. Ja, dit is de eerste Bijbelvertaling in het Nederlands die direct uit het Duits is vertaald. De Lutherse vertaling. Dus uit de protestantse reformatie. Deze Bijbel. Ja, en het komt uit Matthäus 6, 1. Let op je almoezen. En dan blijkbaar die almoezen, die klonk als doos in het Oud-Nederlands. I'm sorry. Ja. Toen ik dat zag voor het eerst, nog steeds kan ik het niet uitspreken. Ik begrijp, als ik dan zeg maar kijk naar de Oud-Nederlands Bijbel, begrijp de helft is gewoon niet te begrijpen gewoon. Het is gewoon geen Nederlands, man. Heel erg, ik weet niet wat het is eigenlijk. Germaanse taal heeft heel veel veranderingen meegemaakt door de jaren heen. Maar nu hebben we onze beroemde Statenvertaling.
Het is de eerste, u kan zeggen, de officiële Nederlandse vertaling, direct oorspronkelijk uit Hebreeuws en Griekse manuscripten. Het is een natuurlijke opdracht van de Staten-Generaal van de Republiek van Nederland, is dat, zeg maar, samengesteld uiteindelijk. En hun gebruiken natuurlijk de Textus Receptus. Daar heb ik vorige week ook over gehad. Ja? En de Textus Receptus heeft ook de latere King James versie in Engeland, dankjewel Rob, heeft dat beïnvloed. Oké. Nou, dus om een beetje het verhaal samen te vatten. Je hebt natuurlijk de Joodse bronnen. Die krijgen dan, zeg maar, die halen dus de Joodse vertalingen en de Joodse Bijbels. Die halen, de bronnen daarvan is de Masoretische teksten, Dode Zeerollen en Samaritaanse Pentateuch. Ja? De Griekse bronnen, dat zijn dan dus natuurlijk de Septuaginta, Codex Vaticanus en Codex Sinaiticus. De Latijnse bronnen, de Vulgata. Ja? De Syrische en de Aramese bronnen, de Peshitta en de Targums. De Gnostische en Apocryfe bronnen, de Nag Hammadi. Trouwens, de Nag Hammadi is vlak nadat ze dan de Dode Zeerollen hebben gevonden. Alsof ze, vlak nadat ze dan, zeg maar, de Dode Zeerollen in Qumran hebben ontdekt, hebben ze de Nag Hammadi ook ontdekt, iets verderop. Wat ik dan, zeg maar, het was geen toeval. Gaan we niet van het toeval. En trouwens, wat je daar ziet, mensen, dat is wat ze dan noemen een manuscript. Het is een één rol. Je rolt het in één keer. Aan de rechter, die foto daar, die je daar ziet. Ja, het waren geen boeken. Boeken tegenwoordig is hoe wij het nu hebben, gewoon boeken. Ja? Dat is niet gebonden. Dat zijn codexes. Codexes zijn gebonden. En dan de protestantse bronnen zijn de Textus Receptus. En dan die beïnvloeden natuurlijk de Statenvertaling en King James. Maar de moderne vertalingen gebruiken ze natuurlijk de Codex Vaticanus en de Leningrad Codex. Zo, de nieuwe Bijbelse vertaling en de herziende Statenvertaling, die zijn sterk beïnvloed door de Codex Sinaiticus en Codex Vaticanus. Okay? En de Dode Zeerollen. Want het is ook logisch, want die zijn ouder. Die zijn een van de oudste manuscripten in omloop tot nu toe. Dus we hebben niks daarvoor kunnen vinden. Oké? Oké. Nou. Het was weer nou, ik zou niet zeggen lang, maar uitgebreide teksten. Ik heb mijn best gedaan om zoveel mogelijk Nederland in de Bijbelse context en de Bijbelse geschiedenis te brengen. Nu weet je ook een klein beetje waar het vandaan komt. En als jij dan, zeg maar, de tijdlijn bekijkt, dan zie je ook hoe politieke invloeden, zeg maar, ons tot hier hebben gebracht. En eigenlijk ons geloofssysteem hebben gegeven. En wij zijn natuurlijk, als je dat goed bekijkt, Nederland heeft heel veel Romeinse invloeden in de structuur van zaken doen in het algemeen. Dus politiek en religieus. Oké? Dus ik hoop dat je heel veel hebt geleerd hiervan. En als jullie vragen hebben natuurlijk en opmerkingen, aanmerkingen, kan je me altijd vinden. Als je jezelf wil aanmelden voor de... graag gedaan hoor. Als je vragen wil hebben over de masterclass, stuur mij een mail op info@thegreatworkexperience.com. En dan vraag je een beurs aan of whatever. Als je dan mij niet financieel kan ondersteunen, vind ik allemaal niet erg. Want in principe wil ik dit zelf vrijelijk geven aan zoveel mensen mogelijk. Ja? Deel deze podcast zoveel mogelijk naar andere mensen die je kent. Want ja, het maakt, als wij wakker worden, laten we zeggen, als wij bewust worden van deze dingen, dan gaan we anders om met ons leven.
Dan gaan we echt daadwerkelijk ons leven samenstellen waar wij dan zeg maar als mens in het algemeen vrij kunnen zijn. Want daar pleit ik op. En het heeft niks te maken met nogmaals, zwart, wit. Want nu iedereen is slaaf. En dat is probeer ik mensen te vertellen. Het heeft niks te maken met kleur eigenlijk. Het heeft gewoon te maken met mentaliteit. Of heb je een satanische mentaliteit. En dat heeft geen kleur. Mentaliteit heeft geen kleur. Je kan een Chinees zijn, je kan een zwart persoon zijn, je kan een blank persoon zijn. Maar het heeft gewoon geen etniciteit bijna. Mentaliteit. Daarom zeg ik ook, satanisme is niet een religie zoals mensen denken. Dat is een christelijke, ja, even zo zeggen, een christelijke jus. Christen hebben Satan een vorkje gegeven met 2 horentjes. Ja? In principe, satanisme is een denkwijze. En dat domineert de gedachtegang van de meeste mensen op aarde. En dat is de gedachtegang van slavernij. Dat is de satanische gedachtegang. Dat is Satan zelf. Geïncarneerd in de mens. Ja, als je nog steeds denkt dat we deze dingen nodig hebben, dat is Satan geïncarneerd in de mens. Ja, dat noemen ze ook demon, als je dat christelijke terminologie wil geven, is een demon. Maar goed, dankjewel voor je aandacht, mensen. Waar daar staat is Shu Enin M Shu. En Nebu, en het tweede deel is Nebu Enin M Shu. Dat betekent, niks komt vanuit niks en alles komt vanuit niks. Dus uiteindelijk alles en niks komt vanuit niks. Dat is dan de esoterische gedachtegang dat in principe de creator van het universum uiteindelijk niks is. En uit niks komt alles. En dus de creator is alles en niks tegelijkertijd. Dat we dan noemen ook een heilige paradox. En daarmee laat ik jullie om over na te denken. En ik wens jullie allemaal een prettige avond verder. Zoals ik altijd zeg, Anouk Kem Netef, Sesh en Moe Maat. Tot de volgende week, mensen.